2, 3, 4. Welkom in het eindeloze midden. 40 dagen lang zocht de vis tegen beter weten in naar een einde dat besloten lag in het begin. Hij vond zeewier en drijfhout en aangespoelde schelp, maar nergens een rivier die hem de hemel in zou helpen. Het beste wat u kunt doen is goochelen. Treur niet, want voor u staat niemand minder dan de grote